volgens mij ben je een hele trouwe hond, want jouw single gaat erover dat je altijd weer terugkomt. Ja, maandag kom ik terug. Ja, dat is inderdaad... ik moet wel zeggen, er zit toch een verschil in. Er gebeurt toch iets vreemds in het verhaal. Nou, dan kom ik terug, maar gelukkig zelf, ik blijf op het goede pad, zal ik maar zeggen. Ik ben wel een trouwe hond, mag ik stellen. Kunnen we recht in de kamer ook zeggen. Maar ja, inderdaad, maandag kom ik terug is mijn nieuwe single. Eerste single. Ik zing over een jongeman, die heeft thuis zijn leven en zijn sleurtje, zeg maar. En hij heeft eigenlijk een goede vrouw, dat beseft hij ook. Maar toch, als het hem eventjes te veel wordt, dan gaat hij helaas naar het café en dan drinkt hij wat en is hij zichzelf niet meer. Maar dan komt hij terug inderdaad weer en dan is het leven toch beter thuis dan bij andere vrouwen, zal ik maar zeggen. Dus ja, zo gaat het verhaal. Kan je je herkennen in het verhaal? Nee, mijzelf gelukkig niet. Maar ik weet, een mens mag nog wel eens een misstapje begaan. En er zijn mensen die verliezen hun eigen. En dan, helaas gaat het dan vaker mis. Dat kan wel eens gebeuren, echtscheiding of zo, ja. En dan denk ik zing iets over iets wat waar kan wezen. En helaas, vreemd gaan, dat zit nou vaak eenmaal bij het leven. Je maakt het nog wel eens mee. En we wilden in ieder geval een tekst hebben wat ook pakt, wat mensen kunnen meemaken. In dit verhaal gaat het de verkeerde kant op. Uiteindelijk komt hij wel terug en zie je ook dat hij blij is met zijn eigen leven. En ja, dat hij zich toch bij haar pakt. En ja, er zijn mensen die kunnen zich toch wel in de tekst vinden. En het refrein, maandag kom ik terug, het zingt lekker mee. Het is een leuk melodietje en ja, dat is mijn doel is geslaagd.